Covra in Borselen gaat meer radioactief afval opslaan. En dat is handig als we straks langer of meer kernenergie gaan opwekken in Borselen. En verder in deze Zeeland nu. Doden bij bedrijfsongeval op werf. En grote herdenking voor Franse soldaten. Goedenavond. Door de opening van een nieuw gebouw kan de Covra in Borselen meer hoog radioactief afval gaan opslaan. Het nieuwe gebouw op het terrein van de Covra is vanmiddag officieel geopend. Ik ga erover praten met Mark van Leijden. Mark, er was al plek voor 110 kubieke meter hoog radioactief afval. Er komt nou nog eens een keer ruimte bij voor 50 kubieke meter. Die uitbreiding heeft alles te maken met kernenergie, met de kerncentrale. De kerncentrale die langer open blijft, in ieder geval tot 2033. Maar ook met het radioactief afval wat nog steeds uit de onderzoeksreactoren in Petten en Delft naar Borselen, dus naar de Covra komt. Nou, daarom is dat gebouw ook uitgebreid met 15.000 kubieke meter. Zoals we ook kunnen zien op de beelden hier achter ons. De opening van de uitbreiding was trouwens bedoeld in september vorig jaar. Maar die werd afgelast vanwege corona. Ja. Vandaag dan eindelijk de officiële handeling en de officiële opening. Maar wij kregen vorige week al een kijkje achter de schermen. Goedemorgen. Ja, morgen. Ja, kom binnen. Dank je. Ja. De uitbouw is ongeveer 15.000 kubieke meter groot, waarvan 8.000 kubieke meter beton en staal is. Door de uitbreiding kan meer radioactief afval worden opgeslagen. Nou, wij vertalen het altijd naar tijd. De uitbouw is in feite gerealiseerd voor de bedrijfstijdverlenging van de EPZ in 2013 naar 2033. En daar is zeg maar de uitbouw voor neergezet. De Covra is door de uitbreiding nu deels voorbereid voor het geval de kerncentrale van Borselen langer open blijft dan 2033. Ja, er is wat extra ruimte beschikbaar voor de hele korte termijn. Maar op het moment dat er zeg maar, besloten gaat worden de huidige kerncentrale langer open zou blijven, dan gaan we met EPZ natuurlijk in gesprek. En die kunnen dan vrij nauwkeurig aangeven hoeveel afval er dan expliciet vrij gaat komen. En dan kunnen wij inderdaad echt in detail gaan kijken van, hebben wij daar voldoende ruimte voor of moeten we uitbouwen? Daar is ruimte voor op het terrein en het gebouw is daar in feite op voorbereid. Ja, maar het lijkt er dus echt op dat Zeeland zich echt aan het voorbereiden is op dat de kerncentrale langer nog open blijft dan 2033. Dat er misschien een tweede kerncentrale bij komt. Ja, heel actueel natuurlijk allemaal. Maar zoals directeur Jan Boele ook wel zegt van de Covra, hij gaat niet over kernenergie. Hij gaat over het afval wat opgeleverd wordt daardoor. En hij zegt daarbij dat als er wat wordt opgeleverd, dat het altijd ook in de toekomst dus terecht kan bij de Covra. Als je nu naar dit nieuwe gebouw kijkt, het is echt wel een heel bijzonder gebouw ook van binnen en buiten. Buiten, je zegt het ook al. De uitbouw heeft een hele mooie diagonale lijn gekregen. Waarbij het grijs en het zwart, dus het licht en het donker, van elkaar onderscheiden wordt. En het idee van de kunstenaar William van Straten, Zeeuwse kunstenaar overigens, is dat 2 keer per jaar die lijn eigenlijk verdwijnt door het spelen van het zonlicht met de schaduw. Dus dat is al heel bijzonder. Daarnaast is de Covra, het hele gebouw, heeft een oranje tint. Elke 20 jaar wordt die tint wat lichter gemaakt. Dat symboliseert dat wat erin ligt, dat steeds minder radioactief wordt eigenlijk. Ja, en uiteindelijk zou het gebouw dan wit moeten worden. We gaan het zien, maar dat gaan we waarschijnlijk niet meer meemaken. Nee, Mark van Leijden, dank je wel. Bij het ongeluk gisteren op een jacht bij scheepswerf Amos in Vlissingen is een man omgekomen, is bekendgemaakt. Volgens Amos gaat het om een medewerker van een onderaannemer. De politie en ook de arbeidsinspectie onderzoeken het ongeluk. Waar de man vandaan kwam wil de werf nog niet zeggen, zolang het onderzoek loopt. Het Rijk heeft bij de aanleg van de sluizen in Terneuzen en IJmuiden geen rekening gehouden met de klimaatdoelen van Parijs. Dat meldt Dagblad Trouw na onderzoek. In de financiële onderbouwing van de Terneuzense sluis is rekening gehouden dat de doorvoer van fossiele brandstoffen zoals steenkool en olie dat zal groeien, schrijft Trouw. Maar het zijn juist goederen die vanwege klimaatdoelen moeten verminderen in de aan- en afvoer. De zeesluis in Terneuzen wordt aangelegd zodat grotere schepen naar Gent kunnen varen. De kosten, zo'n 1 miljard euro, worden dan ook grotendeels betaald door Vlaanderen. Veel Zeeuwen vragen zich af wat toch die grote legerhelikopters doen boven de provincie. Met name boven Walcheren.
Het gaat om een gezamenlijke oefening van de luchtmacht en van de landmacht, waarbij gevlogen wordt met een Chinook, een Cougar en een Apache-helikopter. Er wordt geoefend met het bevrijden van zogenaamd gevangen genomen Nederlandse staatsburgers in vijandelijk gebied. Het Goese bedrijf Meatless is overgenomen door de grote Europese voedselproducent Beneo. Meatless groeide de afgelopen jaren enorm. Het bedrijf maakte textuur voor vleesvervangende producten. Jos Hugensen, hier op Archiefbeeld, blijft gewoon directeur, maar 100% van de aandelen zijn overgenomen. En dat geldt ook voor alle activiteiten dus. Nog maar 3027 Zeeuwen hebben op dit moment een WW-uitkering. Nog maar 1,5% van de Zeeuwse beroepsbevolking. Volgens het UWV is dat het laagste cijfer in jaren. Het Nederlandse gemiddelde ligt ook laag, maar niet zo laag als in Zeeland. En Capelle is vanmiddag het decor van de Franse herdenking. Bij die herdenking worden de Franse gevallenen herdacht die voor onze vrijheid sneuvelden in de Tweede Wereldoorlog. En die herdenking vindt plaats op de Franse militaire begraafplaats in Capelle. En daar is ook verslaggever Marius de Nobel. Marius, het is anders deze herdenking dan vorig jaar, hè? Vorig jaar was het COVID en mochten er heel weinig mensen langskomen om hier de kransen te leggen. Dat gebeurde dus ook niet. En er was een hele kleine delegatie die het vorig jaar wel heeft gedaan. Dit jaar is het anders, want er zit publiek. Ik denk dat er zo'n 40 mensen ongeveer zijn. En er zijn natuurlijk allerlei genodigden uit Marokko en ook uit Frankrijk. Ja, dat is toch een behoorlijke groep. Wat is het belang van deze herdenking voor Zeeland? Nou, in de meidagen van 1940 waren hier Franse troepen neergestreken om ons te helpen tegen de Duitse bezetter. Dat mislukte. De Fransen werden verslagen en op 16 mei was het helemaal klaar met ze. Ze zijn nooit opgehaald door de Fransen. Ze zijn hier dus begraven. En de toenmalige burgemeester van Capelle heeft besloten om die soldaten hier een waardige laatste rustplaats te geven. En dat wordt nu elk jaar herdacht. Je staat dus op een belangrijke plek. Er waren plannen om daar dus een museum te maken. Hoe staat het met die plannen? Ja, Andries Looyen, die is eigenaar van het Vitality Museum in Capelle. Die wil uitbreiden, want het is te klein geworden, alle spullen die hij heeft. Hij kan er niet meer herbergen in zijn huis. En hij wil hier bij de begraafplaats een nieuw museum oprichten. Dat moet zo'n 3 miljoen euro gaan kosten, grotendeels betaald door het bedrijfsleven. Maar hij heeft ook de gemeente Capelle gevraagd een bijdrage te leveren. Die willen dat wel, maar dat moet nog goedgekeurd worden door het college. Marius de Nobel, dank je wel. Uit onderzoek blijkt dat 3/4 van de leerkrachten in Nederland wel eens buitenles geeft. Maar bij de meeste scholen gebeurt dat niet op wekelijkse basis. Dat gebeurt wel in Koudekerke bij basisschool Het Klinket. En eigenlijk kan dat ook bijna niet anders, want daar werkt juf Amanda Jongepier in Zeeland winnaar van de verkiezing buitenlesleerkracht van het jaar. Je gaat buiten met z'n tweeën op zoek naar iets wat je ziet op het schoolplein. Het kan een bloemetje zijn. De leerlingen van groep 5 mogen zo weer het klaslokaal verruilen voor een buitenles. Op deze school gebeurt dat nu zo'n 2 keer in de week. Dat is eerst te streven en dan gaan we verder kijken. Maar als het aan mij zou liggen, zou ik zeggen, iedere dag een minuutje of 20 extra. Pak een lesdoel van rekenen, van taal en doe dat buiten. Vandaag staat er een les op het programma waarmee de leerlingen de focus leggen op het gebruik van de zintuigen. En daar gaat hij, jongens. Vanaf nu is het stil. Wat leer je hier nou van, denk jij? Ik denk dat ik mijn zintuigen beter kan gebruiken, bijvoorbeeld tijdens een les voor concentratie. Maar juist ook de klassieke vakken, zoals rekenen en taal, kunnen volgens juf Amanda ook gewoon buiten gegeven worden. Stel je voor, je doel is tafels oefenen. Dat kan je natuurlijk heel makkelijk buiten doen. Dus bijvoorbeeld leg maar eens neer, wat is 5 keer 2? Leg dat neer met steentjes of leg dat neer met takjes. Of je maakt er een spelvorm van. We werken heel veel met van die kaartjes die je op de grond neerlegt. En dan zegt de juf een som en rem maar naar het antwoord toe. En dus er zijn heel veel verschillende spelmogelijkheden die je buiten heel makkelijk kan doen. Dan ga ik ergens naar het plein met Eleanor naartoe lopen. Je gaat naar iets toe wat van hout is. Ik ben liever buiten. Als je binnen zit, zit je een beetje op de computer. Allemaal dingen in te vullen. Maar buiten is het echt leuk omdat je actief mee kan spelen. Het lijkt meer of je aan het spelen bent, maar dan ben je eigenlijk helemaal aan het leren. Binnen ben je bezig met je hoofd. Maar als je buiten bezig bent en vooral bewegend, dan ben je met heel je lijf bezig. Ze ervaren het ook echt. Wat is het? Naast dat je ook kinderen aanspreekt die het in de klas stilzitten best lastig vinden. Die buiten veel
veel meer tot hun recht komen en die het gewoon op die manier makkelijker oppikken. Je moet zelf raden wat het is. Nee. Het bankje. Als je het aan de beste buitenleerkracht van Zeeland vraagt, dan mag er iedere dag wel ruimte zijn voor een buitenles. Maar blijft het ook belangrijk om het onderwijs in de klaslokalen te houden. Alleen maar buitenonderwijs, dan mis je ook weer kinderen, want die hebben juist behoefte aan die rust in de klas. Maar ik denk juist als afwisseling dat het gewoon echt heel goed is. Kijk maar. Knap van mij. Het is weer even wennen, onweersbuien en regen vandaag in Zeeland. Goed voor de tuin, natuur en landbouw zou je zo zeggen. In de loop van deze middag trokken de buien weg en kwam de zon weer tevoorschijn. Ja, morgen opnieuw buien, met mogelijk dus ook meer regen, 10 tot 20 mm. En het weekend, ja, dat wordt dan weer vrij zonnig. Straks dan krijgt u nog een uitgebreide weerbericht. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne donderdagavond.